welkom terug bij een nieuwe video. Ik sta vandaag op Den Haag Centraal met Daan en Rodi. Ze staan even achter me. Ja, Rodi is er, maar Daan staat even daar trams te spotten. Wij gaan vandaag een bijzonder ding doen. We gaan vandaag een cabineritje maken, want er is namelijk werkzaamheden in de tramtunnel, waardoor tram 2, 3, 4 en 6 via de Centrum Kalvermarkthuis en de Gravenstraat zo naar de Brouwersgracht rijden. Dus dat gaan we vandaag lekker doen. Heel veel kijkplezier. Volgende halte, next stop, Centrum. Ja, die kankertrams, de spouw en zo is ook dicht. Die trams gaat heel andere rondje maken alleen voor mensen die zijn. Sorry. Nee, die tram 2, tram 6. Heb je gewoon nog rijden? Tram doet een rondje? Oké. Waar gaan we? Ik moet naar Cabinerit. Oh, dat duurt nog wel even. Ja, wacht, ik ga even. Maar het is Hoe zit het? Ik weet nog niet. Ik wil nog even, dus... Maar alleen naar de... Hebben hier is de werk, weet je? restrictie hier of zoiets? Is er iets bij? Ja. الرادري في السنة يكتب الدراسة خمسة. عندنا أساس رجالين نحن نقصقصير. قام شاف الزنسون يشتاق. نعم. ديسين تروح ديسين شيء تعمل جدا. غير الصورة ده. غير شكل سنيك يخلو. شقاقة قيمة وريكز بكي الجنان بتاع. سنيك مشان أدك تجيبني ياسمين اللي عسل شعر الحياة والتاني. مش ما تستنيش نورا.
halte, next stop, Gravenstraat, Centrum, City Center. Deze halte is niet toegankelijk voor een rolstoel of scootmobiel. Excuus voor het ongemak. Ik wil hier straks ook even uitstappen, want het is best wel dat er een GTO en Citanus hier rijdt. Oké. Je bent al
Oké. Ja. Dat is beetje. Mijn auto staat voor het stoplicht van de tram en die gaat nu weer op rood. Hallo. Oh nee. Hey, we zijn hier. Volgende halte, next stop, Brouwersgracht. Hallo. Hallo. Hè? Ja, er is veel mensen in de lift. Nu komt iedereen naar boven. Kankerrotzooi. Er is heel veel mensen in de lift. Kom iedereen naar boven nu. Shit. Vet. Ja. 3 minuten. Ja. Allah. Dit was hem weer. Het was best druk in het centrum, hebben we gezien. Maar ja, dat komt door die omleiding. Want al die trams die rijden natuurlijk niet via de tramtunnel. Dus dat was een beetje druk. Maar we zijn gelukkig met 7 minuten te laat aangekomen op de Brouwersgracht. En dit was hem weer. Tot de volgende keer.